morning, everyone. Goedemorgen iedereen. If you have a Bible, you can go ahead and open it up to the book of Genesis this morning, Genesis chapter 1. Als je een Bijbel mee hebt, dan mag je die openen op hoofdstuk 1 van Genesis. There are certain questions that all of us as humans ask at some point in our life. Er zijn bepaalde vragen dat wij ons afvragen als mensen gedurende ons leven. Questions like, why is there something rather than nothing? Or who are we? Vragen zoals, waarom is er iets? Of wie zijn we eigenlijk? What is wrong with our world? What is wrong with us? And is there a way to fix it? Wat is er verkeerd met ons? Wat is er verkeerd met deze wereld? Whether you sit down and think deeply about these questions, or Als je ofwel zit je neer en denk je over deze vragen, or distract yourselves with Instagram when these questions pop into your mind. of je vermijdt het eigenlijk door naar Instagram te gaan om je gedachten op iets anders te zetten. We've all asked these questions and have answers or ideas over them. We hebben allemaal ons die vragen gesteld en we hebben daar ideeën over. And our answers to these questions reveal how we view the world, are the better the story we see ourselves living in. En de antwoorden op die vragen die tonen aan hoe dat we de wereld zien, hoe dat we de wereld beschouwen. And today we're going to be looking at how we view the world, the story we see ourselves living in. En vanmorgen gaan we kijken naar het verhaal van ons leven. Hoe zien we ons leven? Hoe zien we het verhaal van deze wereld? As we look at our world, we see is that the dominant story that people are living in is the story of secularism. En we zien als we kijken naar deze wereld dat de wereld het belangrijkste, of de meeste mensen zien het als vanuit het secularisme. And I'm not going to walk through the whole story of secularism this morning, but I will tell you how it starts. Maar ik ga deze morgen niet door heel het verhaal van het secularisme gaan, maar ik ga even zeggen hoe dat het start, hoe dat het begint. Yeah. It begins when the universe came into existence through a big bang billions of years ago. En het verhaal gaat zo. Het begon als het heelal vele miljarden jaren explodeert, dat er de Big Bang was op een bepaald moment en alles werd geschapen. Kwam tot bestaan. Yeah. And there was no divine cause or purpose behind this begin. Er was geen enkele goddelijke doel of oorzaak bij het begin hiervan. And eventually, in a small corner of this universe, on a little planet, life began to emerge. En uiteindelijk, in een kleine hoek van dit heelal, op een onbeduidende planeet, begon het leven. And after billions of years of unguided evolution, humans emerged. En na miljarden jaren van evolutie, dan kwam plots de mens tevoorschijn. And while this story dominates our culture and is the basis of decisions that people and communities make, this is not the Christian story. En dit is het verhaal dat de mensen maken, maar dit is niet het verhaal van de christenen. And if we're going to be faithful followers of Jesus, we need to know the Christian story. En als we volgelingen willen zijn van Jezus, dan moeten we het christelijk verhaal kennen. And we find this story in the Bible. En we vinden dit verhaal in de Bijbel. See, the Bible is more than a book of rules or stories. De Bijbel is meer dan een boek van verhalen, losse verhalen. Or of inspirational thoughts. Of gedachten die ons iets bijbrengen. The Bible is one big story. Maar de Bijbel is een eenheid, één verhaal. It is the true story of the universe. En het is het echte verhaal van het heelal. It is a story that every one of us has a part of
En het is een verhaal waar allen van ons deel van uitmaken. believers and non-believers. Gelovigen en ongelovigen. So over the next four sermons, we're going to walk through this story of the Bible. En gedurende de 4 volgende predikingen zullen we door het verhaal van de Bijbel gaan. We're going to do this by looking at creation, fall, redemption, and restoration. En we zullen dit doen door te kijken naar de schepping, de val, het herstel en het teruggaan naar het oorspronkelijke doel. And today we'll be looking at the beginning, creation. En vandaag zullen we kijken naar het begin van het verhaal, de schepping. So we'll begin by looking at Genesis chapter 1, where Luke will read a couple of verses from there. We zullen kijken naar het begin van Genesis hoofdstuk 1. En ik lees voor uit de Bijbel. Genesis 1, vers 1, 26, 27 en 31. In de beginne schiep God de hemel en de aarde. En vers 26, 27. En God zeide, laat ons mensen maken naar ons beeld, als onze gelijkenis, opdat zij heersen over de vissen der zee, en over het gevogelte des hemels, en over het vee, en over de gehele aarde, en over al het kruipend gedierte dat op de aarde kruipt. En God schiep de mens naar zijn beeld. Naar Gods beeld schiep hij hem. Man en vrouw schiep hij hen. Vers 31. En God zag alles wat hij gemaakt had, en zie, het was zeer goed. Toen was het avond geweest, en het was morgen geweest, de 6e dag. In these first two chapters of Genesis, what we see is the foundation being laid for God's story. In de eerste hoofdstukken van Genesis zien we dat het fundament gelegd wordt voor het verhaal van God, van de God met de mens. And in this foundation, we learn about God, our world, and ourselves. En in dit fundament leren we over God, de wereld en onszelf. First, we're going to look at what we learn about God. Eerst gaan we kijken naar wat we leren over God. First, we see that God exists and that He created everything. Het eerste dat we zien is dat God bestaat en dat Hij alles geschapen heeft. God is the source of everything that exists in the universe, and there is nothing apart from Him. God is de bron van alles dat bestaat in het heelal en er is niets dat bestaat dan apart van dan dat Hij het heeft geschapen. And everything that God created has a design and it has a purpose. En alles wat God geschapen heeft, heeft een specifiek doel. What exists is not just a happy accident, it is something that God designed and made. En wat bestaat is niet zomaar een gelukkig toeval, maar het is door design, door ontwerp geschapen met een doel. Yeah. And this is why things like modern science work. En daarom werkt de wetenschap. Yeah, scientists trust, or we might say have faith. De wetenschap is eigenlijk vertrouwen op dingen die gemaakt zijn. Yeah, that these things will be constant, that they don't change. Deze dingen die veranderen niet, die zijn zo geschapen, zo gemaakt met dat doel. And that's how they're able to continue to do experiments and develop new technologies. En zo kan men experimenten uitvoeren, kan men dingen nagaan en kan men nieuwe technologieën ontwikkelen. So the first thing we see is that God exists and He is the creator of everything. Dus het eerste dat we zien is dat God werkelijk bestaat en dat Hij de schepper van alles is. Second, we see that God is the king. En het tweede dat we zien is dat God de koning is. Everything that God has made belongs to Him. He is the king over all of creation. Alles dat God gemaakt heeft, is van Hem. Hij is de koning van de ganse schepping.
everything and everyone answers to him and him alone. Iedereen en alles moet antwoord geven aan hem en aan hem alleen. It is God who determines what is right and wrong, good and bad. Het is God die beslist en aanduidt wat goed is en kwaad is, wat verkeerd is en wat opbouwend is. This is not something that simply we as humans develop over time. Dit is niet iets dat wij als mensen ontwikkeld hebben gedurende jaren en jaren, These are truths revealed by God. maar het zijn waarheden die geopenbaard zijn door God. So God is the king and he is the one that we all have to answer to. God is de koning en wij moeten allemaal verantwoording afleggen ten opzichte van hem. The third thing that we see is that God is personal. En het derde dat we zien in dit hoofdstuk is dat God een persoonlijke God is. First, we see that God speaks. We zien dat God spreekt. God creates things through his word and he speaks to the first man and woman. God schept door zijn woord en hij spreekt tot de eerste man en vrouw. God is just not some kind of force in the universe. He is personal. God is niet een bepaalde kracht in het heelal, And he has revealed himself to us, to all of us. maar hij is een persoonlijk God. Hij heeft zich aan ons geopenbaard. And we see later in the stories that he has done this in two ways. En we zien later in het verhaal dat hij dit op twee manieren heeft gedaan. He reveals his existence through everything that he has made, through his creation. We see that God is strong, that he made everything. Hij openbaart zich in de wereld. We zien dat hij sterk is, dat hij heeft alles gemaakt. He also reveals himself through his word, through the scriptures. En hij openbaart zich door zijn woord, door de schrift. So we can know God because he has revealed himself to us. Zodanig dat we hem kunnen kennen, want hij heeft zich aan ons geopenbaard. So if you want to know who God is, you can know him through his creation and through his word. En als je God wil kennen, dan kan je hem kennen door zijn schepping en door zijn woord. The third thing we see over God is that God is good. En het derde dat we zien van God is dat God goed is. And we see this most through the fact that his creation is good. En we zien dit vooral door het feit dat zijn schepping goed is. So we learn about God in these chapters, but we also learn about his creation. En we leren over God in deze hoofdstukken, maar we leren ook over zijn schepping. Throughout for the first chapter of Genesis, God calls his creation good over and over. Doorheen de eerste hoofdstukken in Genesis, dan spreekt God en zegt hij dat het goed was, dat het heel goed was. And then when he's done, he looks at his creation, he says that it is very good. En als hij gedaan heeft, dan zegt hij op het einde dat het zeer goed was. The world around us and our bodies are good things. En de wereld rondom ons, onze lichamen, alles is zeer goed. In movements like the New Age movement, there's an emphasis on spirituality. En in bepaalde bewegingen, zoals de New Age, dan is zijn er gedachten over geestelijkheid, spiritualiteit. And our physical bodies are looked down upon as something that's not good. En het fysische, onze lichamen, daar kijkt men op neer. Dat is niet zo goed. Dat is niet goed. Yeah, but God says that our physical bodies, what he has created is good. They are good. Maar onze fysieke lichamen, die zijn goed, zegt God. So God's creation is good. Gods schepping is goed en volmaakt. Not only is it good, but it is amazing. Het is niet alleen goed, maar het is geweldig. The world around us is awesome. De wereld rondom ons is wonderbaarlijk, geweldig. Just think of the landscapes and the animals that we have in our world. Denk gewoon aan de landschappen die we zien, de dieren die we mogen The stars zien, and de sterren yeah, and everything in creation. en alles in de schepping. Yeah, one thing that our family has learned to love since we moved to Belgium are long walks together. En één ding waarvan we hebben mogen genieten als gezin hier in België, is dat we gaan wandelen.
And it doesn't matter if we're walking along the street, along the sea, or just walking to the park in our neighborhood. En het maakt niet uit of we nu aan de zee gaan wandelen of als we nu door het park gaan wandelen in de buurt waar we wonen. If we take time to look around us, we always see something amazing from God. Maar als we de tijd nemen om te kijken rondom ons, dan zien we altijd iets dat geweldig is, dat God geschapen heeft. So all that God made was good, and it was amazing. Alles dat God geschapen heeft is goed en het is geweldig. But he leaves the best part of his creation for last. Maar hij laat het beste van zijn schepping tot het laatste. And that is his creation of humanity. En dat is de schepping van de mens, van de mensheid. And the creation of humanity is so important that the author tells us about it in chapter 1 and chapter 2. De schepping van de mens is zo belangrijk dat de auteur van dit boek er ons over vertelt in het eerste hoofdstuk en het tweede hoofdstuk van Genesis. It's important for us to understand that these are not two stories that contradict each other. Het is belangrijk dat wij begrijpen dat dit niet twee verschillende verhalen zijn die elkaar tegenspreken, But that each chapter has its own purpose. maar elk hoofdstuk heeft zijn bedoeling. And chapter 1 gives us a broad view of creation. Het eerste hoofdstuk heeft ons een overzicht van de schepping. Then in chapter 2, the author zooms in on the details of human creation. En in het tweede hoofdstuk dan gaat de auteur zich focussen op de details van de schepping van de mens. So let's see what the text tells us about who we are and why we're here in Genesis 1 and 2. En laat ons even kijken naar wat de tekst zegt van wie we zijn en wat we doen hier op deze wereld. In Genesis 1:26, we see that we are created in the image of God. In Genesis 1, vers 26 zien we dat we geschapen zijn naar het beeld van God. What being made in the image of God means that we're distinct, we're different from the rest of creation. Het feit dat we geschapen zijn naar het beeld van God wil eigenlijk zeggen dat we anders zijn dan de rest van de schepping. We have a worth or a value that is greater than everything else that God has created. We hebben een waarde die veel hoger ligt dan de waarde van gelijk wat dat geschapen is in deze wereld. And this worth is based on nothing else but the fact that we are humans. En de waarde daarvan is enkel gebaseerd op het feit dat wij mensen zijn die geschapen zijn naar Gods beeld. The fact that humans are created in God's image means that all of life is precious and has dignity. En het feit dat de mensen geschapen zijn naar Gods beeld wil zeggen dat elk menselijk leven waarde heeft. Yeah, and this has a deep impact on how we view people, unborn children, the old, sick, and the disabled or handicapped. En dat heeft een grote invloed op hoe we naar de mens moeten kijken. Het ongeboren kind, een oudere man, een zieke mens, een gehandicapte. No matter what, these people's lives are precious and they have dignity. Hoe moeilijk voor hen ook, hoe moeilijk het leven ook voor hen is, het leven van hen heeft waarde. Yeah, and also so it affects being created in the image of God affects how we view other people, but also affects how we view ourselves. En de waarde van de mens, dat bepaalt hoe dat we naar de mensen kijken en ook hoe we naar ons eigen kijken. No matter how you look at yourself, Ja, hoe je jezelf ook beschouwt, you can always know that you are valuable in God's eyes. je mag altijd weten dat je heel waardevol bent in Gods ogen. Our world seeks to find value in the amount of money, or our world measures value in the amount of money we have. Onze wereld die bepaalt waarde door de hoeveelheid geld dat we bezitten. How successful you are. Hoe succesvol we zijn. How many toys you have in your life. Hoeveel speelgoed je hebt in je leven. And probably more than anything else, what you can produce. En misschien meer dan gelijk wat je kan produceren, wat je kan maken.
So if you are being productive in your life, then you are seeing of having more value than someone who is not. Als je een productief leven hebt geleid, dan word je beschouwd als dat je meer waarde hebt, waardevol bent. Yeah, and that productivity is mostly seen in the job that you have. En die productiviteit, dat wordt dikwijls bekeken op basis van de job, het werk dat je hebt. And if you want to see how true this is, ask a stay-at-home mom how they feel others look at them. En als je wil weten hoe dat aanvoelt, dan moet je maar even een huismoeder vragen van hoe kijkt men naar je werk? Yeah, or how do you look at those who stay at home with their children? En hoe kijk jij naar mensen die niet gaan werken en thuis voor de kinderen zorgen? In scriptures, we see that this is not how God finds value in humans. In de schrift zien we dat dat niet de manier is waarop dat God de waarde bepaalt van mensen. We have value because we are created in God's image. We zijn waardevol omdat we naar Gods beeld geschapen zijn. And there is nothing that can take that away. En er is niets dat dat ook ooit kan verminderen, dat kan wegnemen. The second thing that being created in God's image means Het tweede, dat het betekent dat we geschapen zijn naar Gods beeld, is that we can have a special relationship with God, a personal relationship with Him. dat wil zeggen eigenlijk dat we een persoonlijke relatie kunnen hebben met God. We are created to know and love God, which is something that no other creature can do. Wij zijn geschapen om God te kennen en om God lief te hebben. En dat is iets dat geen enkel schepsel kan doen. Geen enkel ander schepsel kan doen. And here in Genesis 1 and 2, we see that this was God's goal in creation. En in Genesis 1 en 2 zien we dat dat Gods doel was, uiteindelijk met de schepping. To live in a personal relationship with His people in His creation. Om in een speciale relatie te komen met de mens in zijn schepping. The third thing that being created in God's image means En het derde, dat het feit dat we geschapen zijn naar Gods beeld, wat het betekent, is that we as humans have a certain job in God's creation. wil zeggen eigenlijk dat wij als mensen een bepaalde opdracht hebben in Gods schepping. God tells Adam that he is to work and keep the garden. God zegt aan Adam dat hij de tuin moet bewerken en onderhouden. So God gives humanity the job to take the resources of earth and use them. En God geeft de mens de opdracht om de middelen in de wereld te gebruiken. Yeah, and to use them so that humanity can flourish in God's creation. Te gebruiken zodanig dat de mensheid kan bloeien en zich voortplanten in de schepping. This doesn't mean that we're to abuse God's creation. Dat wil niet zeggen dat we Gods schepping moeten misbruiken of mogen misbruiken, We're to take care of it. maar we moeten er zorg voor dragen. So we have this balance of using God's good creation and taking care of it. En we hebben dit evenwicht dat we Gods schepping moeten gebruiken, maar dat we tegelijkertijd er moeten voor zorgen. So we have a special job as humans here on earth. En we hebben een speciale opdracht hier als mensen op deze wereld. So we see in these chapters that we as people, we are created in God's image. En we zien hierin dat wij naar Gods beeld geschapen zijn. We also see that humans are created male and female. En we zien dat de mens geschapen is mannelijk en vrouwelijk. Maleness and femaleness are an essential part of our humanity. Mannelijkheid en vrouwelijkheid zijn een essentieel onderdeel van onze mensheid, van ons mens zijn. Gender is not something that was created by our culture, but it's part of being a human being. Gender is niet iets dat ontwikkeld is of wordt bepaald door onze cultuur, maar het is het feit dat we zo geschapen zijn als mens. We also see that men and women are both created in God's image. En we zien dat beide geschapen zijn naar Gods beeld. Beide, de man en de vrouw, zijn geschapen naar Gods beeld. This means they both have equal value. Dit wil zeggen dat ze van gelijke waarde zijn.
And this is a radical truth in human history. En dit is een radicale waarheid in de geschiedenis van de mens. For most of history, women have been looked down on as lesser than men. Want doorheen de geschiedenis werd de vrouw vooral bekeken als zijnde minder waardevol dan de man. And we can even see that in our Christian history. En we kunnen dat zelfs zien in de geschiedenis van het christendom. But God says here that men and women are created in God's image and have equal value. Maar God zegt hier dat zowel de man als de vrouw naar zijn beeld geschapen zijn en hebben daarom dezelfde waarde. We also see in chapter 2, verse 24, En we zien in hoofdstuk 2, vers 24, that God brings men and women together dat God man en vrouw samenbrengt in marriage. in een huwelijk. And that this marriage was something that was started by God. En het huwelijk is iets dat God heeft opgestart, dat hij heeft begonnen, heeft opgedragen. And then we see in marriage that the man and the woman are to leave their father and mother. En we zien in een huwelijk dat de man en de vrouw hun ouders moeten verlaten. And the point of this is to say that when people get married, the person they're married to is to become the most important person in their life. En dit wil zeggen dat wanneer mensen huwen, dat de andere persoon de meest belangrijke persoon wordt in hun leven. We also see that they are to come together and to commit together. En we zien ook dat ze moeten samenkomen en dat ze zich aan elkaar moeten toewijden. And in the English translation, it says that the husband is to hold fast to his wife. En in de Engelse vertaling staat er dat de man en vrouw zich aan elkaar moeten vasthechten. Yeah, and this word for that holding fast En het woord vasthechten in Hebrew is the same word that's used when God makes a covenant with his people. in het Hebreeuws, dat is hetzelfde woord wanneer God een verbond sluit met de mens. And so in God's design, this marriage is to be something that is a permanent promise. En in Gods ontwerp is het huwelijk iets dat permanent moet blijven. So marriage is making each other people who are married to make each other a priority. In een huwelijk maken partners elkaar worden ze prioriteit voor elkaar. Komen ze op de eerste plaats in hun leven. And they're to make a permanent promise to each other to stay together. En ze maken een blijvende belofte aan elkaar om samen te blijven. And then God says that they are to become one flesh. En God zegt dat ze één vlees moeten worden. And of course, the best picture of this is sex. En natuurlijk is het beste beeld daarvan seks. But there is more to this than just sex. Maar er is veel meer dan gewoon seks. God is saying that there is to be a unity of all of life between a husband and his wife. God zegt dat er een eenheid moet zijn tussen de man en de vrouw op alle gebieden. They're to be physically, emotionally, psychologically, and spiritually one. Ze moeten fysiek, emotioneel, psychologisch, geestelijk één worden. And God's plan is for men and women in this partnership to go and live for Him. En Gods plan hierin is dat mannen en vrouwen die in een huwelijk zijn, dat ze samen hun leven gaan leiden om God te dienen. They go and do the job that God has given them to do. Als koppel gaan ze de opdracht gaan uitvoeren die God hen gegeven heeft. And they go and fill the earth with more people. En ze gaan de wereld vervullen met de mensheid. Ze gaan voortplanten. So we see in these verses in this chapter that God creates man and women in His image. We zien in dit hoofdstuk dat God de mens schaapt naar zijn beeld. I want to end today by looking at one last sentence in chapter 2. En ik wil eindigen vandaag met nog één zin uit hoofdstuk 2.
In verse 25, In vers 25. it says, "And the man and his wife were both naked and were not ashamed." En zij beiden waren naakt, de mens en zijn vrouw, maar zij schaamden zich voor elkander niet. The purpose of this sentence is not just to tell us that Adam and Eve were naked. Het doel van deze zin is niet om ons te vertellen dat Adam en Eva naakt waren. This sentence is telling us something important about humanity in the beginning. Deze zin, dit vers wil eigenlijk zeggen dat er iets belangrijk was in het begin van de schepping. It's saying that the man and woman had absolutely nothing to hide from God or each other. Het wil zeggen dat de man en de vrouw absoluut niks hadden te verbergen ten opzichte van God. They were living at peace with God, each other, and with themselves. Ze leefden in vrede, in harmonie met God en met elkaar. But as we clearly see in our world, this is no longer true. Maar zoals we duidelijk zien in onze wereld nu, is dit niet langer het geval. We live in a world where it's a struggle to believe in God, let alone to have a relationship with Him. We zien in onze wereld dat het moeilijk is om te geloven in God en om Hem te dienen. En om een relatie te hebben met Hem. We have fighting and division in our relationships and in our world. En we vechten in onze relaties, in onze wereld. And we're not even at peace with who we are personally. En we hebben geen vrede met wie we zijn, wie we zelf zijn. Things are not the way God intended them to be. Het is niet zoals God het uiteindelijk bedoeld heeft. Dat is duidelijk. And that is the result of our sin. En dat is het resultaat van onze zonde. We have all chosen to go our own way and not to live with God as our King. We hebben allemaal gekozen om onze eigen weg te gaan en we hebben gekozen om God niet toe te laten als onze koning. And this is why we experience the brokenness we have in life. En daarom ervaren we die verbrokenheid in ons leven. But there's good news. God doesn't want to leave us there. Maar er is goed nieuws. God wil ons daar niet laten, wil het niet daar laten bijblijven. He wants to remove this sin and brokenness from us and our world. Hij wil de zonde, de gebrokenheid verwijderen van onze wereld. So that we can have the relationship with God, with each other and with ourselves that He designed in the beginning. Zodanig dat we de relatie kunnen opnieuw aangaan met elkaar, met God, met de wereld, met de schepping. And He has done this through Jesus. En hij heeft dit gedaan door Jezus. Through Jesus' life, death and resurrection. Door het leven van Jezus, door de opstanding van Jezus. Through trusting in Jesus, our relationship with God is restored. Door ons geloof, door ons vertrouwen op Jezus te stellen, wordt ons leven vernieuwd, hersteld. And we can begin the journey of seeing ourselves renewed. En we kunnen op pad gaan om te zien hoe dat we zelf vernieuwd worden. This is only possible through Jesus. Maar het is enkel mogelijk door Jezus. So as you look at Genesis 1 and 2 and your heart desires what you see there. En als je Genesis 1 en 2 leest en je hart verlangt wat je daar ziet, know that the story that God is writing ends in a place like Eden. Dan mag je weten dat het verhaal dat God aan het schrijven is, dat het eindigt in een plaats zoals Eden. And you can begin to experience a taste of that now. En je mag van nu af aan al een voorsmaak krijgen van wat het zal zijn. Through trusting in Jesus. Door je vertrouwen te stellen op Jezus. Let's pray. Laat ons bidden. God, we thank you for your word. Heere God, we danken u voor uw woord. We thank you that we can know you through your word. We danken u dat we u kunnen kennen door uw woord. We thank you that you have not left us alone in our broken world. We danken u dat u ons niet achtergelaten hebt in onze verbroken wereld. But you have provided a way of salvation. Maar dat u voorzien hebt in een manier om redding te brengen. Through Jesus Christ, your Son. Door Jezus Christus, uw Zoon.
Let us daily seek to follow him Laat ons dagelijks zoeken om hem te volgen. and be the people that you have created us to be. En laat ons de mensen zijn waartoe u ons geschapen hebt. In Jesus' name I pray. Amen. In de naam van Jezus Christus. Amen. 100 billion galaxies are born in the vapor of your breath. The planets form, and if the stars were made to worship so light, I can see your heart in everything you made. Every burning star, a signal fire of grace. And if creation sings your praises, so will I.